En allemaal bij binnenkomst een mapje ontvangen of een plastic zak ontvangen. En in die plastic map zit ook een programmaboekje. En in dat programmaboekje zit de route die we dadelijk gaan rijden. En het zal gewoon keurig achter elkaar gaan, maar mocht iemand de weg kwijtraken, heeft hij dat routeboekje even nodig. Kijk eens, dat is een heel mooi exemplaar. Als er wel komt, moet ik even treffen in het festival. En mensen, dan nog een oproep voor de autobestuurders die meedoen aan de show en shine. Die moeten links krijgen hier bij de infostand. Dus als je meedoet aan de show en shine, dan doe je inschrijven bij de infostand. Dan kun je inschrijfformulier afhalen. Show en shine. Als het na afloop van de ronde kun je dan opstellen op het terrein van de derde dag. Door show en shine. Maar dat doe je wel eerst een inschrijfformulier dat je de allebei. De locomotiefje met de vloed en de stootweg vanuit het Valkenburgse festival. Fotografen soms nog in de aanslag. En voor de aanwezige jongens en meisjes die op het terrein zijn, die dadelijk aan twee tussen. Je kunt meedoen aan de verloting, die is om 3 uur. Kijk, je zelf af. En de jongens op de